Goed en wat jestig waarbeeld. Ik heb het dan over de wind, maar ik over die felle en pittige buien die vooral van de morgen en aan het begin van de middag nog actief zijn. Hetzelfde komende dagen. Ik zou willen dat we vooral in de nacht en in de maandtijd en misschien in de eerste part van de middag de meeste buien hebben. Maar nu wordt het meeste tijd droog. En dat is prachtig voor alles wat er georganiseerd wordt. Vooral in de Boetenloft natuurlijk. Wel, joen en vannacht. Joen droeg waar, maar vannacht komen de buien eraan, vooral in het kust- en watergebied, in alle kustgebieden. En dat kunnen pittige buien zijn, maar kunnen ze op Tongen, maar kunnen ze op misschien ook wel Wienstetten. Dus een waarschuwing voor de watersport. Hoe verder de provincie, hoe minder actief de buien, dat kan zelfs helemaal droog blijven. En de temperaturen vannacht zijn zo'n 10 graden, dat is even wennen, alweer wat kouder. En de wind matig en krachtig. Ja, de vrij krachtig of krachtige wind dan in het kust- en watergebied uit westelijke richtingen waait. Wel, morgen. Een dag die begint met buien, gewoon op Tongen. Maar in de middag komt de zin meer en meer te vastgaan, dat het stadig gewoon misschien wel droog. En morgen is het helemaal droog. En de temperaturen die zullen morgen liggen om de beide, nou steeds met 14 graden in. Dus de jas aan en de trui aan. Maar het zijn een kouder watertype, kunnen we dus klaaien. En de wind matig en vrij krachtig, uit westelijke richting en noordwest. We zetten terug naar het vooruitzicht. Op Tongen zien we het een wat minder waar. Met tijden rein in de joentijd weer droge perioden, hoe daar zijn 14 graden. Vreed een aantal buien of buikers in de middag en in de joentijd het droge waar, zijn 14 graden. Sneeuw een leuke dag met 16 graden en droog waar zit er nou stiert. En de zinnen er natuurlijk ik bij. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.